vouwde eerst de folders, de stienser, en die bracht ik dan laatst. Nou, dat leverde niet zoveel op. Dus toen zat ik te kijken wat kan ik doen om meer te verdienen. Toen kwam ik op YouTube tegen jonge ondernemers. Ik dacht, nou, dat lijkt mij ook nog wel wat. Dus ik te kijken en zoeken en toen zat ik het gras te mooi bij mijn beb. Toen zei ik, nou, dat is ook wel leuk. En zo is het eigenlijk een beetje begonnen. Eerst met een karretje achter de fiets. En met een klein grasmaaiertje en een bosmaaier. En toen heb ik bij een paar mensen een flyer door de brievenbus gegooid. En die zeiden, nou kom maar laat. En zo ging het verder en verder. En toen uiteindelijk had ik deze winter had ik een elektrische bakfiets gekocht. Met deze grasmaaier. Maar wat heeft er met gas? Ja, ik vind het wel leuk om te maaien. De best bij mensen, de kist lekker praten. Ik kan niet stilzitten. Dat wordt niks bij mij. School is dan niks, stilzitten. Lekker buiten. Ja, lekker buiten. Meestal heb ik nog een koptelefoon op voor de luid. Met bluetooth. En dan luister ik altijd nog maar op vliesnummer. Hoeveel klanten heeft nou ongeveer? Ik denk rond de 20. Maar het is ook een beetje af en toe zeggen ze kist eventjes een keer maaien en dan is het klaar. Of eventjes met de bosmaaier ergens overheen wat zo hoog staat. En dan dat ook weer klaar. Dan heb ik het niet als vaste klant. Maar 20 ongeveer echt vaste klant. Hoe oud best je, Jorrit? 13. Oké, dus daar best er al jong bij. Ja. Best wel een zakenmansje. Ja, ik van mijn huid leerd. Nou, hier wil ik toch wel met mijn 16 of 18 ongeveer wil ik hier met deur gaan. En dan horeca in. Ja. Huid zat altijd in de horeca, nou nog steeds. En mijn paken zat in de horeca. En wat is dan nu een grote droom, een eigen zaak? Ja, een eigen cateringbedrijf, dat wel.